Jij was 9 jaar toen je bent gevlucht. Ja, we zaten dus in een vrachtwagen met illegale sigaretten, achter allemaal dozen, helemaal in het donker. Yo! Welkom bij een nieuw seizoen van Plooipraat. We zullen dit seizoen weer al je leuke video's van je maken en stonen een leuk idee voor een onderwerp. Stop dan even de video. En zet het in de reacties. We beginnen dit seizoen sowieso mooi een wat serieuzer onderwerp, namelijk vluchtelingen. Maar ja, dat is wel wat nou speelt in de wereld, bijvoorbeeld in Afghanistan. Hoe gaat het in Afghanistan? Een chaotische en dramatische dag in Kabul, de hoofdstad van Afghanistan. Meerdere vliegtuigen konden landen en weer vertrekken met aan boord honderden mensen die vluchten voor de Taliban. Wij hebben nu onderwijs naar twee hele bijzondere mensen, twee vluchtelingen. Maar een bijzonder verhaal dat zij alles achterlaten moesten in hun eigen land en nu in Nederland weer niet. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat voor hen weer en wat zij meemaakt hebben. Ik zit hier nu met Jaroslava, zeg ik het goed zo? Ja. Wat heb je meegemaakt? Oorspronkelijk kom ik uit Krim in Oekraïne. En ja, 6 jaar geleden zijn we uit de Krim gevlucht. Doordat de Krim toen, 2014 was het ongeveer, geannexeerd werd door de Russen. Hoort de Krim ineens niet meer bij Oekraïne, maar bij Rusland? Of toch niet? De situatie in dat deel van Oekraïne is vooral erg onduidelijk. Politici op de Krim besloten dat het gebied voortaan bij Rusland hoort, maar dat kan helemaal niet. Ja, eigenlijk alles wat we hadden werd afgepakt. Dus de paspoorten, het huis, de onderneming van mijn ouders. En we konden daar niet meer blijven. Ja, we zaten dus in een vrachtwagen met illegale sigaretten, achter allemaal dozen, helemaal in het donker. En ja, sowieso ook met de angst om niet gevonden te worden, want de sigaretten waren al illegaal en ja, we zijn ook het land illegaal uitgevlucht. Ja, hoe lang hebben jullie in die vrachtwagen gezeten, weet je dat nog? Ik denk een paar dagen, maar ja, zo is het denk ik. Ik weet niet precies, even gezegd. En dan stap je uit en dan ben je opeens in een totaal ander land. Ja, klopt. Ik ben nu op basisschool De Bron, hier in Dokkum. En ik ben wel heel benieuwd wat de band al je weet hoe het onderwerp vluchtelingen. Want het is wel een lastig onderwerp zelfs. Ik zit hier nu te gerne mooi sterren. En het onderwerp hier is vluchtelingen. Kan je mij daar iets over vertellen? Wat is een vluchteling? Nou, dat is iemand die eigenlijk uit het buitenland, die kinderen net meer leven en die moet dan eigenlijk naar een oorlog waar die wel veilig is. Ja, maar wat is er nou onder de hand dan? Het is wel bij de Taliban en ze vregen alleen maar om oorlog en die meesten moeten vluchten en ze verliezen hun ouders, hun familie, hun longen en ja. En hoe zou je dat zelf ervaren als je vluchten moest? Als ik vluchten moest, dan ja, ik denk gewoon dat ik zou net alleen nog gaan. Ik zou gewoon net durven. Ik zou gewoon bij mijn huid en blowen. Want ik echt nooit van mijn leven alleen nog gaan. Want ik kan mijn huid ik kan gewoon net zonder hun. Dus ja, dat zou ik echt net van. Alleen nog die leven zit wel op het spel. Dus ja. Ik ben nu op het AZC in Burgum en ik zit op visite bij Malak. We zijn nu binnen bij Malak thuis. Nou, ik ben Malak en ik woon al 6 jaar in Nederland, bijna 7. Ik kom uit Palestina en ik ben geboren in Gaza. Dat ligt ook gewoon in Palestina. Israël en de Palestijnen maken al jaren ruzie over land in het Midden-Oosten. Over wie waar mag wonen en wie er de baas mag zijn. Na tientallen jaren strijd en gevechten ziet het er nu ongeveer zo uit. Een deel waar vooral Israëliërs wonen en gebieden waar vooral Palestijnen leven. Maar waarom zijn jullie eigenlijk gevlucht? Nou, het was daar een oorlog en wij waren ook allemaal nog heel klein. En we waren met z'n 6 kinderen, ik bedoel 5. Dus mijn ouders dachten, we moeten wel hier weg. En hoe denk je dat zo'n reis gaat voor een vluchteling? Van zijn of haar eigen land naar een land waar het wel veilig is, zoals in Nederland. Hoe zou dat gaan? Nou, ik denk aan de ene kant wel goed, maar aan de andere kant is het ook heel zielig en ook niet leuk voor diegene. Want ja, je woont in een land waar je gewend bent en dan word je opeens naar Nederland gebracht. En dat is denk ik niet gelijk superleuk. Ja, hier leven in het AZC, dat is best wel moeilijk. Omdat we al hier heel lang wonen en we
Ja, we hebben nog steeds niet status. Ja, dus je wil eigenlijk wel buiten het AZC in Nederland wonen. Ja, maar niet. En hoe zit het met je toekomst hier in Nederland? Hoe zit dat eigenlijk? Is dat al zeker? Of... Nee, dat is eigenlijk heel onzeker. Want IND zegt dat Oekraïne een veilig land is. Okay. Het is een organisatie die eigenlijk bepaalt of je hier wel en niet mag blijven. Maar ze zeggen dat we dan naar een ander deel van Oekraïne kunnen dat veilig en niet bezet is door de Russen. Maar daar hebben we eigenlijk heel veel moeilijkheden mee, want we hebben geen paspoorten, doordat ze afgepakt waren door de Russen. En we hebben ook geen verdere familieleden, omdat mijn beide ouders uit een weeshuis uit de Krim komen. Dus het is echt ontzettend lastig. Maar ja, eigenlijk hopen we nu dat ze er wel goed naar kijken en ja, dat we wel gewoon hier veilig verder mogen blijven. En dat ik hier ja, de school af kan maken en verder kan gaan studeren. Dat geldt ook voor mijn broertje en zusje. Nou, ik heb hele mooie en bijzondere gesprekken gehad, Joet. Maar dan is dit hem voor deze week. Vergeet net te liken, te abonneren en u te volgen op al je socials. En zie je de volgende keer. Doei!